Het is manje 16 februari. Dit is de Sportcast. Mijn ontafel NOS-sportcollega Jan-Vincent van Zuiden. Jan-Vincent, de werk is nou bij de NOS. Maar dat bist ooit begonnen bij Omroep Friesland. Van welke omroepcollega hast je nou het meeste leerd? Geert van Thun. Geert van Thun. Roelof. Van welke collega? Arjen de Boer. Echt? Ja. Daar schrikken we al hier van. Televisiemaatje kunnen heel goed. Nee, ja, de eerste jaren, ik volg JV op. En de eerste jaren dat ik kan, die weer mij Geert. Dus ik ken een heel soort van Geert leert. Nou, en Geert, waar wie dien leermaster? Eelkelok. Ilke Lok. Ja. Goed, nou jongens. Heel Die fijn van dat we mij. dit al hier weten. En die van mij? Sjouke Lausma. Ja. Heel fijn dat we dit al hier weten, jongens. Maar we gaan koud terug. Want we hebben weer een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Jereveen stier mij 0-2 achter, maar toont karakter en wint uiteindelijk met 4-2 van PEC Zwolle. En Cambuur speelt de uitwedstrijdje de noemerlijst Jong Ajax. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Constans, dat is de spits van PEC Zwolle. Die slingert op de het 16 meter gebied in Namli. Oh, die scoort in 1-0 voor PEC Zwolle. En ja, daar kun je eigenlijk alleen nog maar applaus van Jan. Wat een bal van Koen Constans. Ja, weer een doelpunt. Deze plaat is gemaakt om doelpunten te maken. PEC Zwolle komt op 2-0 na een kwartier spelen. Ja, dit is misschien wel wat Jereveen en ik de wedstrijd neder gaat. Maxence Rivera maakt zijn eerste doelpunt in de Eredivisie. Bal nu naar voren toe. Daar is Noordas. Noordas en het is 2-2. Mooi, een schot van Rico Meerveld. Oh, wat een schot van Rico Meerveld. 24 meter mooi. En in de crucie, bam! Wedstrijd beslist. Heerenveen in de blessuretijd naar een 4-2 voorsprong. Ezer Kurbus maakt hem. Dat betekent dat Heerenveen gaat winnen van PEC. En hier aan tafel Geert van Thun, Ando Faber, Roelof de Vries en NOS-collega regelmatig te jaren bij Langs de Lijn Jan-Vincent van Sorry Zuiden. Arjen, dat ik je even onderbrek, want dat wie natuurlijk het weekend van de Matties. Oh jee. Jorrit Bergsma, zo jongens, alsjeblieft. Die moet natuurlijk even op. Jorrit Bergsma, die werd natuurlijk, ja, Femke Kok weer mooi. Zo Arjen. Ja. Oké, en die Stond moet ik dus nou op? Ja, ik ga Oké. ik ga er voor jou hoor. Ja? Of jij niet waar dat Dan jou die van mij wel een Geert. mij wel overstaan. Want Ja? wij binnen natuurlijk wel, Arjen en ik, van de journalistieke distantie. Oh, krijgen we dat weer. Precies. En, Nou, dus- zet hem Dan maar zal op. een keer net zo hier op een bier op Facebook zetten. Want dan Nee, ja, Kit weet Scaly. iedereen natuurlijk dat het voor Jorrit jou Bergsma. vandoor Heb ik zo'n genoten van Jorrit Bergsma? Ik vind wel, ja. Het hartstikke mooi. Dat was wel op, toch? Ja, we hebben absoluut genoten. Absoluut, Dat absoluut was wel op, genoten. toch? Nou, ik pas me aan. Ik, Ja hoor, Team Jorrit. Ja. Team Jorrit. Domme Team Jorrit, Jorrit. domme Maar Team jongens, Jorrit. is een speciaal welkom voor Jan-Vincent van Zuiden. Dat is natuurlijk jarenlang al werkzaam bij de NOS. Maar dat is ooit begonnen als stagerenner bij Omroep Friesland. Ja. Bij die Borman, Roelof de Vries. Goeie oude tijd. Dus de meest talentvolle is naar Hilversum tegen Ja. en de rotzooi bloeien achter. Ja, helaas. Maar goed, just te zien Makkelijk, hè? te gerren bij PEC Zwolle. Wie dat leuk? Te gerren even Gezellig bij de bij, wedstrijd. Gerren PEC Zwolle? ja. Het is altijd leuk om hier te wijzen. Altijd, je zegt weer inderdaad oud collega's en mensen niet je kennen. En het weer een hartstikke mooie wedstrijd. Ja, ik genoot en ik nog, behalve de eerste jaloeren. Vanuit Jereveen, eegpunt. Hier. Kwartier, ja. Ja. Maar ja, Ja. Maar goed, nog even hoe de Olympische Spelen, jongens. Want uw collega Willem, die zit nou in Milaan. En eerlijk is eerlijk, hij krijgt er wel olie van de microfoon. Hè? Zo. Femke Kok, hij is zelfs de koning hiervoor. Wat zei hij ook alweer? Nou, volgens Meneer de koning. meneer de Koning mag ik één vraag stellen. Maar Geweldig, ja. Ja. volgens Jim weer die dronken, hè, die koning. Nou, ja, we Heb ik hebben op in die programma's, jongen. die Nijsmakers even Tron aan. IJsmakkers, even helpen. Het meest populaire programma op elke Oh, ja. jong, Nijsmakers. Ja, precies. En ik denk als het bij de witskip dat hij een borreltje ophoort als nog een keer belustest, dan had hij echt een beetje tongval. Ah, ja, maar als hij een bierke opheet, jongens, wat maakt het uit? Nee, je maakt het in zakken. Nee, ja, Nou ja, maar dat was een beetje Willem lullig zei, over want ik de hier nog in contact met Willem Vliene Wieke, die zei, het wie natuurlijk heel loerd, hè, maar die muziek. Dus hij moest daar hoe hinnen komen, hij schreeuwde hem. En hij zei, misschien komt de derde toch. Oké, maar Willem had een nijdoel, hè? Willem had een nijdoel. En dan, door ik weet de journalistieke distantie, dus zit Ja. er al. Ja. Maar Willem met een nijdoel, hij wil graag Snoop Dogg voor de camera. Ja. Snoop Dogg.
Is Is die die Geert? Ja, die ken ik zeker. Ik heb begrepen dat die man met een vracht aan beveiligers dat stadion inkomt. Dat hij net, die is not touchable, zal ik maar zeggen. Ja, kun je me even flikkeren even op, jongen. Snoop Dogg, hoe de fuck is Snoop Dogg? Nou ja, precies. Maar Willem krijgt er van de microfoon. Dat vind ik wel... Als Willem wat wordt, dan krijgt het Nou, van. jongens, enige journalistieke distantie. We Ja, zetten de matties weer op. Roelof, mooi. Hartstikke mooi leuk, bedankt. hè? Ja, Ja, mooi. hartstikke Sorry mooi. dat ik die intro onderbruts. Je houdt helemaal niks. Wij je terug maar de stellingen. En ja, JV, dan wist het. Wij mooi JV zeggen, hè? Je is eigenlijk Jan Vincent, maar wij zeggen JV. Dat is altijd JV, ja. Altijd Voor mooi Intimie, JV. hè? Voor Intimie. Ja. We hebben nou een aantal stellingen en dan kun je kwart op antwoordje en dan kun je daar letter altijd weer op waarom komen. Maar de eerste is voor Andor. En Andor, ik hier hopen dat de winter nou wel een beetje voorbij wezen. 100%. Ben je helemaal clear, man. Ja, oké. JV, als Volendam winnen kan van PSV, dan kan Jervin dat zeker. Ja, tuurlijk. Ja, oké. Goed zo. Geert, luchthaven Schiphol had 170 vluchten nog zijn. Maar neem me van mij gewoon, jong Ajax Cambuur Geert gewoon terug. Moest wel op rekening. Alles mooi vrij van de sneer. Had zo Roelof, Lasse Nordas, of zou Jim zeggen, Noeros. Mooi. Lasse Noeros maakt dit seizoen meer doelpunten dan Dylan Vente. Nee. Nee? Oh. Oké. Ik heb Nou een ja. beetje van hoe lang. Hij leidt aardig op koers. Ja, Ja. hij had er al draaien. Maar goed. Vent had er nou. Sais. Maar goed, we gaan gauw weer naar Andor. Andor, Cambuur speelt 6 wedstrijden in 22 dagen. Ja. Dat is leuk en aardig, maar daar heb ik helemaal geen tijd voor. Nou. Nee, dus daar heb ik wat die het voor. daar is Ja, wat ik ga die er het voor. rekening mee houden. Ja. Oké. Roelof, ik heb het altijd nog zijn. Ja. Maxence Rivera is een topper van Jereveen. Sjog maar naar die statistieken. 100%. Wat een doelpuntenmaker. Assistkoning. Goed, Geert, als het Willem slaggert om Snoop Dogg voor de microfoon te krijgen, dan is dat komende sneun de allereerste plaat die ik draaien zal in mijn radioprogramma. No way, nee. Nee. Echt net? Nee, doe Drop maar. it like it's hot. Snoop Dogg voldoet niet aan de kwaliteitscriteria die ik aan mijn programma stel. Let hem dit Het jaren. spijt me verschrikkelijk, maar sorry Snoop Dogg. Nee, ook niet sorry. Nee. Nee. Helemaal niet. Sorry. En de laatste jongens, die is van Jan Vincent, JV. Jereveen, dat is een echte karakterploeg. Ja, Ja? ja. Want na een kwartier is die het juist er al 0-2. Ja, ik ben net, hoe vaak Josto Jereveen voetballen? Nou ja, ik zie de samenvattingen natuurlijk alle weken. Hele wedstrijden, ik denk... nou, een keer als van de 34, 8 of zo, zoiets. Dus dat toch maar daar gaan we weer. Nou, bij die 0-2 dacht ik van, dit is... Pek voetballen namelijk heel goed. Ja. En die wie volle scherper, die voetballen heel direct. Ik ging voort naar voren ta. En naar Arin jerde ik de trainer Robert Veldman. Ik zei, ja, we hielden ze daar nog voor waskagen. Luidt het nou aan ons dat we ze toch net goed genoeg voorbereiden hebben? Of binnen speel ik gewoon net scherp genoeg starten. Hoe dan ik, je staat een team met 2-0 achter. Op dat moment liep het er natuurlijk totaal net op dat Jervin waarom komen zo in de wedstrijd. Ian afstandskot van Rivera. En die draait de hele wedstrijd eigenlijk om. Want vanuit dat moment... tuurlijk het pak ik nog wel kansen aan, maar vanuit dat moment wie Jervin de baas. En ik zeg ja, karakterploeg. Omdat, ja, Willem is er net, hè, die heeft normaal altijd alle statistieken, maar... Daar is een briefje bij. Die Jervin had nou 14 punten hellen, nooit een achterstand. Nou, dat ze op achterstand kan binnen, toch nog 14 punten hellen. Er is maar één club in Nederland die dat vaker die net als NEC. Die heeft 15 punten, dus dat is 1 punt meer. Tuurlijk, PSV komt eigenlijk net zo vaak op achterstand, dus die kunnen ik net zo volle punten goed matchen. Maar het zaait wel wat dat je dus 14 punten hel je kennen nadat je op achterstand komt. Dus ja, karakterploeg. Het is een karakterploeg. Maar Ik kan dat wel wil je stellen dat dit de meest interessante statistiek is die we onthouden tot jet hebben. Nou ja, maar dat is net eerlijk Dit van is Willem. Want Willem uitzonderlijk zit net... Willem zit net... Ja, dit is uitzonderlijk Ja, sowieso. ja. Maar van het wie net goed, dat wie wel vermakelijk, Roelof. Dit denk ik, de wedstrijd. Maar ze hebben natuurlijk naar de wedstrijd van FC Twente... Dat is een pittige nijbespreking, hoor. Ja. De rest ook nog goed, hoor. Maar de onvierde, Luc Brouwers. Ja, uitgebreid maar Luc Brouwers gewoon. Ik vind dat... ik vond het al te volle slijmen, maar Luc Brouwers kent dat ik heel goed. Dus hij kent dus echt heel goed. En daarmee de supporter ik meenemen in het verhaal... hoe zij dat beleven hebben na die wedstrijd. En nou ja, wij gaan er een artikel over maken. Het komt hier op Del. Dat zij full gespeteerd gewoon hebben. Dat gewoon wij de wedstrijdbeelden erbij komen. De laptop erbij en onderhand daarvan. Maar nou klapt Robert Velman de laptop dicht. En zijn ze nou Hij jongens... die hem wel eerst iepen en daarna klapt hij hem dicht. Nou, hij die hem iep, maar toen liet hij hem op bureaublad staan, om het nog preciezer te wezen. En daarna besplutsen ze dus, en toen zei Robert Veldman, ja jongens, nemen jullie het woord maar. Dan binnen een stuk of 6 zo'n spelers die het naam hebben. En Luc Brouwers die zei van, ja, het is gewoon heel goed om ze nu dan eventjes
te zeggen hoe je het ziet, hoe je het voelt, hoe je erover nadenkt. Ook al sta je er niet helemaal achter, dan is het er maar uit. En dan weet een ander ook hoe die erin staat. Ja, het is bijna filosofisch. Maar dat vond ik heel mooi, want ik denk dat dat voor elke redactie of bedrijf, ik zou werken, dat het goed is om ze nou en dan eventjes... Eigenlijk zei hij wat wij al hier in de sportredactie doen dus eigenlijk. Ja, gewoon uitspreken. Ja, wij dat dan ik uitspreken. op zender. Maar, Ja, doorweg wel eens, maar dat doen we niet meer. Maar ik heb ooit geleerd, zonder wrijving, geen glans. Zo is het. Ja. Nou ja, maar het is heel goed om uit te spreken wat je denkt, want dan weet de oor hoe het erin stiert. Ja, dat is heel goed. Nou ja, dat is, kwam uiteindelijk op de dat ze tijdens de wedstrijd beslist die om op een bepaalde manier druk te zetten. En dat Joris van Overheem zei dat... Maar wie neemt, is dan Brouwers, sorry ik even onderbreken, is dan die Brouwers als onvierder de eerste die zei van, oké, trainer, ik ga het even vertellen? Nee, hij wie dit keer net degene die het initiatief nam. Hij zei, ik dacht, laat ik het nu maar eens aan een ander over. Okay. Hij zei, het ben vol. Ja, ik ken mijn Pappenheimers, ik ben altijd wel een beetje dezelfde. Maar er ben je nou wat rijden waarvan ik zei, nou die naam nou ik even in het woord en dat wie ik wel heel fijn om even. Ik zou altijd Brouwers wie ik net gelijk ben met de tafel slaan, want zonder Brouwers zijn ze wat wakker woon. Maar dat wie toen nog net het geval, hè? Toen ik daar in de nee, maar goed, het kan wel terug, want de neemt de correctie namen Maxence Rivera. Ja, hij hier natuurlijk, ik neem altijd de pupil van de week. Maar deze jongen, hij zit nou op 3 goals en 8 assists, inclusief het bekertoernooi. Ja, hij begint hem heel niet meer te ontwikkelen, lijkt het wel. Ja. Hij wordt daar nog beter als we hebben hem wel eens vergeleken met Benjamin Pauwels. Oh, nee, ja? met Benjamin Pauwels. En Ja. dat vonden we toch een sensatie bij Cambuur. Dat weer weer een lust voor het oog. Maar hij keert er nooit in natuurlijk. Deze jongen doet het beter. Ja, Ik vind hem beter. Inmiddels. ja. Want dat is denk ik wel eens een keer heel kritisch. Ja, nou, Job, ik splits me juist nog eventjes naar de tijd. En een dikke glimlach op het gezicht. Het is echt een leuke jongen. Maar die voor Français? In Anglais. Type. En het Engels, dat gaat best wel goed in momenteel maar hem. Ja? Oké. En hij wie heel enthousiast natuurlijk, een glimlach op het gezicht. En hij joeg ik wel echt om dat ik kijk naar de winterstop echt wel even een diphoorn had. Had ik net precies, daar krijg je dan ik net precies de vinger achter wat het dan precies wie is, zei hij. Maar ja, ik had wel even een mindere fase hoor. Maar ja, nou, Go de Eagles, Jochie Twaas is, maar die Ian op Trendsco, wie echt fabuleus. Van een mooiste assist op die van Koen Constans Nij. Ja, maar dat liedje in Go Ahead Eagles. Ja, Go Ahead Eagles, ja. Nou ja, dus hij is on fire. Ja, zeker. En Ringo Meerveld. Ja, zo'n jongen dan ik een beetje tiet. We zijn natuurlijk heel goed in om mensen heel gauw uit te zitten. Was dit echt even een Arjen reactie? Want dat is de ene west, de badskip. Hoe vaak hebben we het nou al net zien dat een jongen, bij welke club dan ik, altijd naar Heerenveen is of bij een topclub, na een jaar hier of soms misschien na een heel seizoen pas echt rendeert en op gang begint te komen. Dus ja. En constant wordt, hè? Ja. Want dat is natuurlijk wat het met die jongen zegt. Het is wel wat op en del. Dat jet bij de leeftijd, dat jet bij de ontwikkeling. Ja, maar goed, Rudolf hier niet kijkt van ik heb wel in een mindere fase zitten. Dat het dan Riveratie en zijn. Maar ik weet dan net wat de goede fase west het. Want hij had dan net echt een hele goede. Zo nou en dan het is een keer een opleving in een wedstrijd. Nou, het van de winterstop wie die wel echt maar in een goede serie bezig. Hij scoort het in Feyenoord, hij scoort het in Heracles. Hij scoort het in Heracles, dat wie een penalty. Wie de eerste penalty voor kijk mist hij. Maar hij telt wel, hè? Oh ja, hij telt wel. Ja. Nee, maar zo'n jongen bloed wil het vertrouwen hadden van Robin Veldman. Die bloed hem net voor niks opstellen natuurlijk. Die traint alle dagen maar die jongens. En je kunt zeggen van wat zit erachter. Gurbus is nog jong en daar wordt nou van verwachten dat hij de stap maakt nadat er het langer volhoudt. Langer van weer de wijze kind tijdens een wedstrijd. En Rivera, ja, die is altijd dreigend. Hij is altijd een hannebiener. Hij zorgt er altijd voor dat de chinstanders met hem bezig binnen. Dus dat jouwt ik weer rond te oren. Dus daar zei ik van Rivera altijd steenlitten. Voorlopig wel. Nou, Luca Ooyen vind ik net een verkeerde voetballer trouwens. Dus die zit er natuurlijk nou ik achter. Maar die is die Maar die is er ik nog maar correct. Ja. Nou, dus En Van Axel Dongen, die weer nou blesseerd trouwens. Maar dat zei, vond ik wel typerend. Johan Hansma zei dat ik hoorde Johan Katlin, die toen helemaal naar Almere City, die speelt nou bij Utrecht. Die zei, ja, die hel ik uit Frankrijk waar. En het eerste jaar wie dat nog niks bij Almere City. In de Nij woonde het erin. Ja, en toen maakte hij de transfer naar Utrecht. En nu is hij een van de bepalende spelers bij Utrecht. Maar ik wil nog even naar iemand daar, jongens. En dat is Ringo Meerveld. Want die heeft nou wel Sjenlitten, denk ik, dat is geen linksboeten. nee. Dat is echt een noem het zien, toch? Maar dat vindt hij zelf toch ik? Dat vindt hij zelf. Ja, dat noem het zien, dat is zijn beste plak. En want hij kreeg er ongelooflijk op zijn falie op een gegeven moment van Robin Veldman tijdens deze wedstrijd. Omdat hij net maar zijn man Maron. Want dat is natuurlijk wel wat er in zijn spul hing. Hij ging geweldig dribbelen, hij ging geweldig shitten, dat het Rick Sjenlitten. Die paas op de 4-2 van Heerenveen, dat is echt een skitterende paas. Echt super strak.
perfect in erin van die echt brengt, die het goed terugzet en uiteindelijk maakt het Gurbius die goal. Dus ja, hij liet wel zien dat hij echt van meer waarde is. En daar heeft hem interviewd nog, hè, Ja, Aurin? is het hem irritant of briljant? Je moet kiezen. Nou, dat is hij toch briljant. Maar snap je wel een beetje de vraag ik? Nou ja, vanwege dat het irritant Wat? is dat hij net altijd... Irritant of briljant? Wat vies irritant aan hem? Nou, laat ik het eerst even oorstellen. Want ik ging eerst voor de microfoon. En nou ja, je weet dat ik maar altijd wel een beetje aparte vraagjes stellen. Dus deze vraag stelde ik eventjes in Ringo Meerveld. Bij jou denk ik altijd... Aan de ene kant... Oh, irritant. En aan de andere kant denk ik... Wat is hij briljant? Snap jij dat ik dat denk? Nee. Leg eens uit. Nou, soms weet ik dat je kunt goed voetballen. We zien allemaal dat jij een goede voetballer bent. En soms denk ik, kom nou. En soms ben je briljant zoals deze goal met acties. Dat is een beetje het dubbele gevoel wat ik soms bij jou heb. En ik denk de gemiddelde supporter ook. Dat wil ik even naar je voorleggen. Wat vind je ervan? Ja, zeker. Nee, nogmaals, je hebt gelijk. Ik denk dat ik gewoon veel te wisselvallig ben. Dat ik sommige wedstrijden gewoon niks laat zien van mijn kwaliteiten. Terwijl ik geef gewoon 100% aan en dan komt het niet eruit. En ik moet dat zorgen dan dat ik dan door de ondergrens ga. Dat in plaats van een 3 moet een 5 worden of zo. Dat het minder opvalt. Dat ik zo slechte wedstrijd speel eigenlijk. Dus nee, je hebt 100% gelijk. Ja, tuurlijk. Ja, hij is moet ook wel eens constanter worden. Ja, nou ja, dat is En wel een hij beetje... ook als gelijk, ja, dat dat is wel eens leuk. Maar dat is natuurlijk een beetje wat Stoos Suis op dat moment op het middenveld dat hij Simon erin lid. En daar ben ik heel erg mee bezig. Hij moest heel erg, van hem heel trouwens ik, dat hij die eerste jaar hier heel erg wennen moest. Onder het niveau, onder het fysieke, onder het trainen. Dat hij echt opbouwen moest. Ja, en hij had dat beide natuurlijk. En op die linksboeten kun je die iets minder kweer dan op die 10. Want dan maakt hij wel vaker de verdedigende stellingen gebracht worden. Hij Maar maakt daar het maakt er iets meer natuurlijk in. op een geweldige manier het verschil juster. Want als just Trenskov, Brouwers en Vente, de drie topscorers op dat moment van Heerenveen, binnen alle drie net bij. Als je al een goed verzondje doelpunt. Ja, dat is de helft van de helft van de productie van Heerenveen ontjuster. En dan toch maakt hij wel het verschil. Maar die geweldige goal en die paas die uiteindelijk leidt tot... Maar nou wordt het aan zijn interessant. Ja. Want die man die wordt aan zijn weer fit. Juist. Toch? Ja. Dylan Vente komt er weer bij. Komt dan Vente weer in de basis en Noeros op het bankje. En gaat Luc Brouwers als hij weer fit is, gaat dan Ringo Meerveld toch weer naar de linksboeten? Ik denk dat Vente er weer in komt van Nouros. Ik denk net dat de trainer de rekening mee houdt, maar ik al omdat Nouros hier wordt en Vente natuurlijk een transferwaarde voor Chitwurg eventueel. Maar hoe Het hier van Luton Town. Een optie tot koop Nee, op Norris? Nee, want die volgens mij is hij nou op transfermarkt 3 miljoen waard of zo. Dus volgens mij kom ik van 4 miljoen van uit Tromsø loopt naar Luton Town. Dus dat ben de grote bedragen voor Heerenveen op dit stuit. En dan de vraag hoe Luc Brouwers. Ja, ik vind dat heel spannend. Ik ga het even Robert Veldman voorline. Daar haast natuurlijk 4 middenvelders die eigenlijk alle 4 spelen kennen. Van Overheem, dat twijfelt niemand aan. Die speelt altijd op 6. Die zou nog in de verdediging kennen, maar oké, die zit op 6. Dan naast Linde, Brouwers en Meerveld eigenlijk 3 spelers van 2 posities. Smans kan ik nog gerust even geblesseerd wezen. Ja, nou ja, Moet je vatermaatje. die is maar eens een keer wel Bij Linde toch ook, ze staan er al wel de vaste waarde in. Onomstreden. ja. Dus Ja. maak je een keuzemaatje tussen Luc Brouwers Ja, maar of Meerveld. Keuzes maakt ze maar toch precies altijd. Dat mensen, Ja, maar dat had hij alleen net gaat- hier, want hij scoorde Meerveld naar de linksboeten. Der toch hoede die keuze net een meidje. Nee, ja, goed, maar het is natuurlijk wel luxe. Je hebt toch liever dat je die keuzes wel maatje Zeker. kennen dan dat meesten er net binnen. Ja. Ja. Nee, het is geen Maar goed. probleem. Maar Roelof, verlos ons. Wat gebeurt er Ja. snuntje in PSV? Nou, dat hing het er eerst van aan natuurlijk over Luc Brouwers, die hier toen een tik kreeg op zijn koet. En of hij fit genoeg is. En de eerste volgende wedstrijd is PSV uit. Dus ja, ik zei, Veldman zei ik van, het hing het ik wel een beetje van het chest aan eraan. En dan kun je me Ja, voorstellen dat hij maar dan toch- scheelt het Brouwers. Ja, iets eerder, maar Brouwers speelt. Ja. Ja. Goed Ah. jongens. Glazen bol. Glazen bol, dat is exact. We jaren het natuurlijk al heel vol. Bist toch een beetje van de quizjes, JV? Dus ja, is. Ja, toch? Wij hebben hier elke week hebben wij hier de quizvraag. Dan moet ik die wel een beetje waskoogje. Ze binnen onder de pittige kat. Ze binnen onder de pittige... Toch eerlijk, jongens? Oh, is dat nou de vraag van Gerald? De vraag van Gerald. Oh ja, nee. Farshad Noor, ja. Dat gaat nog altijd tot het ringenbel. Die quizvragen van Geert, die vind ik van een ietsje makkelijker niveau. Maar die Van Gerald? net als dan. Zijn we vrede? Gerald is moeilijk hoor. Nou, doe maar. klets hem er maar in. De vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wel leuk. De
Ja, Gerard, het wordt toch een beetje een herhaling van zetten. Maar Farshad Noor, daar hier de man echt nog nooit van jet. Niet. Dat meen je niet. Nou, heel bijzonder. Ja. Heel bijzonder. Heeft misschien een vraag over een iets bekendere speler? Ja, als ik de naam Juri Rozen zeg, hebben de mannen dan iets van herkenning in de studio? Ja, dat denk Of ik wel. Ga je er wel vanuit? Ja, nou laten we het dan hopen. 2013, bekend verhaal, kampioenschap. Het seizoen daarvoor werden we geloof ik 4e, 5e of 6e. We hadden een leuke ploeg met aardige spelers, leuke jongens. De Erik Bakkers van deze wereld, Melvin de Leeuws. Allemaal keurige jongens. Maar als we dan uit naar Den Bosch moesten of uit naar VVV en het was donker en het was vijandig, dan gaven we niet thuis. Wel beter zijn, maar dan kon het je tegen 1-0 verliezen. Dat was waarom we niet promoveerden. Dat was mijn analyse in ieder geval. Ik zei, we hebben er eigenlijk een ettenbak bij nodig. Iemand met een kale kop, tattoos. Iemand waardoor Erik Bakker in de kleedkamer uit bij Den Bosch zich wat veiliger voelt. Daar zijn we naar op zoek gegaan. We kwamen bij Juri Rozen uit. Was net gestopt met voetballen. Was met Graafschap gedegradeerd. Hoop gedoe, ellende. Hij was er helemaal klaar mee. Ik heb 3 keer met Juri gezeten. Tot 3 keer toe zei hij van, mooi verhaal, ik geloof je wel. Maar ik ga het niet doen, ik ben klaar met het voetbal. Toen reed ik terug over de afsluitdijk naar Leeuwarden. En toen keek ik op Wikipedia. En toen zag ik dat Juri Rozen 322 wedstrijden gespeeld had ongeveer. En 99 goals. Nou, toen heb ik Juri opgebeld op de afsluitdijk en gezegd van, Juri, ga jij later tegen je kleinkinderen zeggen dat jij met 99 goals gestopt bent met voetballen? Dat valt toch niet uit te leggen straks. Juri belde me later terug. Hij zei, je hebt me toch getriggerd. Ik wil toch nog een keer met je zitten. En Juri heeft getekend. En het was een fantastisch seizoen. Erik Bakker schoot elke panel binnen, scoorde veel. Iedereen voelde zich happier. En de laatste wedstrijd van het seizoen werden we kampioen met Juri Rozen in de basis. Die niet eens zo heel goed meer was, maar de rest veel beter maakte. Er is echter 1 probleem. Juri heeft dat jaar 0 goals gemaakt. En hij is gestopt na dat jaar, want toen was hij er helemaal klaar mee. En hij is gestopt met 99 goals. Dan nu de vraag voor de man in de studio. Voor welke club maakte Juri Rozen zijn debuut in het betaalde voetbal? Nou jongens. Ja. Wat een lang verhaal, hé. Ja. En uiteindelijk is de vraag. Waar gaat hij heen? Ja, hè? waar gaat hij heen? Juri Rozen, ik wist nog dat hij... Wij hebben een hele protestante gedachten hoor nou in dit verhaal. Hè? Ik wist nog dat hij inderdaad uitsjoegen was, omdat hij die 100ste goal nog maatje moest. Nou ja, die had er dus uiteindelijk net makken. En toen dacht ik echt nog, misschien gaat hij er wel heen dat Henk de Jong, of eigenlijk Sander van der Heijden, Juri Rozen nog in een wedstrijd op wissel zetten had. Om te triggeren, om de boel op scherp te krijgen. Ze verleren toen, wist nog wel dat Cambuur, Henk de Jong nam Cambuur roer van Alfons Arts. En toen speelden ze het in Almere. En die verleren ze. En nou, de keeper werd dus de klas. Telgenkamp werd vervangen door Leon Nienhuis. Nienhuis, ja. En Juri Roos, dus zei Sander, Tjen Henk, we halen die rozen er ook even uit. Dit mag al even wat pittiger. Toen hebben ze rozen een wedstrijd op reserve zetten. Ik denk, dat gaat die heen. Nee, maar ik dat wie de vraag net. De vraag is dus... Maar waar is je debuteerd? Nou jongens. Geen idee, Andor? RBC Roosendaal. RBC Roosendaal is niet goed. Nee, het is nooit een ploeg in de Eredivisie. Excelsior? Nee, het is de heen en weer. Volendam, daar heeft hij zijn debuut maken. Trouwens, nog een leuke anekdote over Juri Rozen. Na ouder van dat seizoen, wie er een oefenwedstrijd. Wij spelen ze dan altijd sinds in Boetenpost, nevens mij. Dat is die Memorial. Dat is een oefenwedstrijd. Kortstille, regioteam, Regioteam, ja. Nou, wie een oefenwedstrijd, ze krijgen een penalty. Cambuur krijgt een penalty. En ze denken, nou ja, het is een oefenwedstrijd. Maar Juri Rozen, hij maakt zijn 100ste doelpunt matje. Dus Juri Rozen pakt die bal en neemt die penalty. Wat denk je? Mis. Speelt dus de rest van zijn leven op jongen doelpunten staan. Maar we moeten wel constateren, die klootzak hebben ze wel binnenhellen. Want het was een beest, hè? Zo is het. Hij werkt het nou in een jeugdopleiding bij Ajax. Hij werkt bij Ajax, ja. En dat is een mooi berichtje. Hey. Want Cambuur speelt jong Ajax. Ja. Heeft ook daar goede herinneringen aan? Ja, geweldig. Ja. Vertel, hij zit meer aan de kistverhaal, hè? Ja, ik ken het verhaal. Tenminste, ik heb het jet inderdaad. Ja, zeker. Ja, nee. Maar net elke niet weet dat Geert. Even nu iets meer. Nou ja, we zien de rijden en het waaide en die. En we kwamen bij die toekomst. En er zit zo'n man bij dat sterk en die zei, komt er niet in. Komt er niet in? Nee, op 7 uur. Ja, kom op, zeg het is 6:50. Nee, komt er niet in. Die had dus daar in de rij zitten. Toen heb ik op het graf van mijn leven met hem, zwart, ik kom nooit, maar dan ik nooit weer bij Jong Ajax. En dat heb ik volhouden. En wat jij ik nou van mijn goede collega Ander Faber? Nou, Ander?
de toekomst gaat zien we nog om Jelverson. Je van media. Dat Is is hij fijn. fijn, dan is hij mooi. Ja, dat is legacy mooi. van Geert van Thun. Ja, dat is toch prachtig. Maar goed, heeft er een beetje vertrouwen in bij Cambuur? Want er wordt eindelijk wel eens een keer Ja, voetballen. ze zijn vooral blij dat ze eindelijk weer de wei in kennen. Dat ze weer in actie komen kennen. En ja, jonge Ajax is de nummer laatst. Dus in die zin is het vertrouwender. Cambuur kan uitgaan van de eigen kwaliteiten. Je hebt bij de best voetballen in de ploegen. Alleen Het is allemaal leuk en aardig, maar ze zitten hier na het verlies in jong PSV. Hier zit het gebrek om wedstrijdritme. Ja. Nou ja, er is net volle ritme bijkamer, denk ik, de laatste week. Nee, verliezen weeken hebben ze nog oefenen. hebben oefenen, ja? Het is in Pek Zwolle Ja, met de eerste en met de reserves het is in Bochum. Bochum, ja. Tweede. Alleen nog, ja, wat in die weken van jong PSV, nevens Henk de Jong, ook wat het probleem wie het trainen. Ze konden eigenlijk net goed trainen, moesten heel iets van kunstgas naar gewoon gas, van ondergroen wisselen. Dat schijnt heel lastig te wijzen voor voetballers en voor de botten en de spieren. Daar zit nou ietsje meer stabiliteit in. Cambuur had de oranje dagen op natuurgas traint. Henk de Jong zei na Oren van de wedstrijd jong PSV, ik viel het juster al op de training. Nou, dat gevoel had hij nou net. Dus ja, laten we hopen dat het gevoelsmens Henk de Jong gelijk krijgt. En, Ze hebben wel een nieuwe trainer daar, hè, bij jong Ajax. Wat, één? Trainers. Nou ja, een hele Spaanse enclave. Een ver vol uit Spanje. Ja, Sjouwen, toch? Ja, maar goed, ja, Willem Wijs, ik bedoel... Ja, Willem Wijs. Nou, Willem Wijs wie wel een man van het opleiden, hè, het beter maken. Die zegt wat minder naar het resultaat, is mijn inschatting. Die zegt, oké, zo'n jong team, daar maar trostromen. Die de heeft Gordy die in de badskip on. Die Gordy, niks, hè? nee. Een olifant door de porseleinkast. Het zal ik je vertellen. En dit is de voorbode voor wat Ajax 1 te wachten staat. Wat we nou weer voor exoten binnen krijgen daar bij die club. Let maar op. Ik ben heel benieuwd. Oh, jongens, telefoon. Is dit Willem Wijs Willem misschien? Wijs, wel? dat Wijs. zullen we Willem Wijs. Goedemiddag, met wie hebben wij het genoegen? Met Michel. Hey, Michel Flap. Michel Flap, een bijzonder goedemiddag. Jij maakt, doe makkers. Hij staat Arun Simmer, hij zou de oerstap maken naar Qatar, naar Al Ali. Hoe gaat het daar eigenlijk? Ja, het gaat fantastisch hier. Oh. Ik heb er nu 10 in liggen en 6 assists, dus qua statistiek gaat het mooi. En nou, ik moet zeggen, het leven is fantastisch eigenlijk. Ja, want wij waren van de morgen al wekken met snieën. Hoe wie het in Doha? Ik werd wakker met 27 graden, dus ja, je hebt twee grote verschillen, zeg maar. Jazeker, maar die statistieken vandaag die zijn uitstekend. En vierde maar de ploeg zelf, hoe gaat het met Al Ali? Ja, we staan er in de competitie niet heel best voor. Maar we zitten nog wel in de Champions League, de Aziatische Champions League. Daar spelen we nu zometeen de return tegen Sepahan, het team uit Iran. Eerst wedstrijd was 2-2 en als we doorgaan dan gaan we volgens mij naar de kwartfinales. Dus dat is wel netjes, we zijn de groepsfase doorgekomen. Maar in de competitie staan we er niet heel best voor op het moment. Ik zeg laatst een filmpje, Michel, dat is de onderdoensje. Wie is maar in voor een Grutte Beker? Wat wie dat voor prijs? Ja, we hadden dus een wedstrijd tegen de Emiraten. Dus dat is een soort Challenge Cup. Dus eigenlijk de Qatar tegen de Emiraten. Daar deden 4 teams uit Qatar aan mee. En 4 teams van de Emiraten. Daar waren 4 verschillende bekers te winnen. En wij speelden tegen... moet ik even nagaan welk team het ook weer was. Ja. Maar we hadden een wedstrijd daartegen. En dat ging om een beker. Dus het was hartstikke leuk. Ze hadden iets van 30 jaar geen prijs gepakt. Dus het was ook wel speciaal voor de club natuurlijk dat ze weer een prijs hadden gepakt, zeg maar. Ja, nou zullen we natuurlijk net een heel soort beelden van de Qatarese competitie hier in Nederland. Maar daar is natuurlijk bij grote clubs voetballen, hè? Bij Anderlecht, bij Bielefeld, bij FC Twente, Heerenveen natuurlijk. Maar hoe nou steeds bij Al Ali, en ik zie wel eens de beelden die ik dan voorbij kom, dat is dan vaak lege tribunes. Hoe is het om bij zo'n entourage te voetballen? Nou, dat is de enige wat ik wel enorm mis, hoor. De fans in het stadion, de druk die erbij komt kijken, de presteerdruk om de beste te zijn, zeg maar. Natuurlijk als je een goal maakt om te vieren met de fans. Ik bedoel, dat is ook wel een reden waarvoor je voetballer bent geworden. Ja, waar ren je dan naartoe? Maar ja, uiteindelijk... Wat zei je? En waar loop je dan naartoe? Ja, precies. Nou ja, naar je teamgenoot wie je de assist geeft. Ja. Nee, dat snap ik. Ja, nee, klopt. Maar dat mis ik wel, hoor. Dat mis ik wel. Ja, wat mis je dan de eredivisie ook wel eens? Ja, zeker. Ik heb natuurlijk 4 prachtige jaren gehad bij Twente en natuurlijk doorgekomen bij Heerenveen. Ik kijk nog wel bijna alle wedstrijden van Twente en Heerenveen in de Eredivisie.
Dus ik volg alles nog wel, maar ja, ik voelde gewoon dat dit een mooi moment was om nog zoiets te doen. En op dit moment ben ik er gewoon dolgelukkig mee en ben ik er hartstikke happy mee. Ja, want heeft er trouwens, als er alles volgens dan ik de Matties in Milaan, is er de bronzen medaille van Jorrit Bergsmerk, Sjoen? Nee, dat volg ik niet eerlijk gezegd. Oh, dat niet. Roelof, zet er Nee, nog weer dat even niet. op. Maar want die contract rint nog even terug, hè? Ontmaai 2028. Ja, klopt. Ik heb 3 jaar getekend. Komt hier ook niet heel vaak voor dat ze überhaupt een transfersom voor je betalen en een langdurig contract geven. Dus dat was voor mij natuurlijk wel speciaal. Aangezien als je ziet hoe groot de lijst is voor jongens die hier willen voetballen, dat kan je niet voorstellen. Die is zo enorm groot. Je hebt 12 teams en 10 plekken voor internationale spelers. Dus ja, dat vertelt ook wel een beetje dat er 120 spelers maar hier kunnen voetballen die van overal uit de wereld hier kunnen spelen. Dus dus ik vind het best wel speciaal dat ik hier speel. Natuurlijk is het, wat ik zeg, qua fans en zo is het een stuk minder. Maar als je ziet hoeveel jongens hier toch willen spelen, dat is echt een hele grote lijst. Hoe binden de secundaire arbeidsvoorwaarden, Michel? Nou, ik moet zeggen, ik merk daar zelf niet heel veel van. Of heb je het over mijn financiën? Wat bedoel je precies? Nou, ik stel hem politiek correct, maar de spelers natuurlijk net alleen nog voor het sportieve, daar kan ik me voorstellen. Nee, ik voetbal hier niet alleen voor het sportieve. Nee, dat klopt. Uiteindelijk kom je op een punt in je carrière waar je gaat nadenken en ook gaat kijken dat je straks ook je kinderen veilig wil zetten, je familie veilig wil voetballen. En ja, tegen sommige cijfers kan je soms geen nee zeggen, jongens. En natuurlijk zie ik mezelf het liefst bij de grootmachten voetballen en de topclub spelen. Maar ja, uiteindelijk is dat in de zomer zijn er een aantal dingen niet doorgegaan. En toen kwam dit voorbij. En ja, dan krijg je op een gegeven moment een gevoel erbij. Dan ga je gesprekken voeren met Sven van Beek, Pelle van Amersfoort, die hier ook zitten. Waar ik af en toe koffie mee drink of uit eten ga. En ja, en als je dan nu ziet hoe het leven hier is en hoe fijn het is. En ik hou ook wel van de zon, dus dat helpt ook wel. Dan ben ik er eigenlijk op dat punt dolgelukkig mee. Want wat kist is hoe het leven daar in Qatar is? Zoals ik heb het geweldig naar mijn zin, maar het is natuurlijk een heel oor leven als in Europa. Hoe is het daar? Ja, nou ja, er heerst gewoon heel veel rijkdom. Eigenlijk alles wat je... Je komt bij een restaurant aan en zet je auto weg. Ik heb bijvoorbeeld thuis ook een nanny, een schoonmaakster die het huis schoonmaakt, schoonhoudt. Ik weet niet, het is, als je op het vliegveld aankomt, dan liggen er overhoop en daar staan ze allemaal netjes op een rijtje opgestapeld, weet je wel. Ja, die dingen. Overal is een baan voor gevonden en is het schoon en netjes en is het veilig. Ik bedoel, ik kan hier mijn tas op tafel leggen met mijn telefoon ernaast en ik kom 2 uur later terug en mijn tas en mijn telefoon ligt er nog. En dat is natuurlijk denk ik ook wel een heel groot verschil. En nog een laatste vraag dan aan Michel, want er is nou natuurlijk in de vorm van je leven, er is 28 jaar, er zit natuurlijk nog een periode nog in Qatar. Maar komt er ooit nog wel waarom in de Eredivisie? Dat is wel mijn intentie, ja. Dat is wel mijn intentie. Ik heb altijd gezegd dat ik graag bij Heerenveen ook zou willen afsluiten. Dat heb ik altijd nog steeds in mijn hoofd zitten. Maar wat ik zeg, ik ben nu 28, dus ik zie het niet eens wel. Ik ga hier eerst gewoon volop van genieten van dit avontuur. En mijn familie is gelukkig hier en af en toe komen vrienden en mijn ouders komen deze kant op. Dus nee, ik heb op dit moment eigenlijk niks te klagen. Super. Nou, dankjewel. Dat is even in de uitzending komen voerders. Ja. Dank jullie wel dat jullie me wouden hebben. Oké, jongen. Dankjewel, Michel. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Nou, jongens, hartstikke mooi. Nou, nice, hè? Van Michel Flap komt weer waarom bij Heerenveen. Wil zijn carrière afsluiten in het Avalenza stadion. Nou, dat is hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Dovoerders, oude tiertje wie het in de Go Ahead Eagles. Waasje. En Heerenveen wint. En dan doe je natuurlijk altijd de interviews. En dan ben je klaar. En dan word je eigenlijk zo gauw als mogelijk in de auto stappen. En dan word je naar Hoesta. Koenet, hè? Nee, die zien wat supporters van Go Ahead Eagles. Die winnen leuk. Je ze wel supporters noemen, zeg je dat erbij. Wie de wedstrijd ervoor ik al samen, toen wie ik er. Ja. Toen kregen ze in de laatste minuut van de blessuretijd ik nog een goaltje mochten wees ik het stadion natuurlijk. Melvin bedankt. Melvin rot op. Maar ze winnen net leuk op die. Nee. Oh nee, dat is ook wel eens fijn. Ik vind wel een beetje chagrijnig, want we zien die pestenmuren. Ik vind Volendam is erg, maar Go Ahead Eagles is ik erg, hè? Dus is dan kijk net achter die cornervlag. Ja, dat is echt helemaal in de hoek. In een hoekje. Man. Mooi dat is toch vergelijkje kerst, want ook gisteren naar Volendam dit seizoen. Ja, ik heb bezocht er van aan te komen. Maar Arjen en ik waren dan altijd het schema en meestal tot de winterstop en naar de winterstop. Dus ik hier
ik begin het schema alleen makkelijk. Ik denk, dan zet ik mezelf net op Volendam. Dus dat stuur ik naar Arjen. Nou, voor mij, de koers net, hè? Nee, ik koe net. Dan was die beste nog naar Holland. Nee. Dat is toch in de tijd dat op het middenterrein gewoon... Ja, we zien het nog wel mooi op een midden. Op een midden. De lijn. Hele finale van de week. Uitstekend. Ja, mooi. Uitstekend. Ja, Hey, nog even zo... JV had zijn auto ook eens een keer heel strategisch parkeerd. Wist je wel? Bij Volendam? Bij het Cambuurstadion. Ja, bij het Cambuurstadion. Weet je, nou Roda. Play-offs Roda en toen vliegen de wc-potten door de lucht. Wie moet dat doen? Dat ging niet. Ja. Dus tip in de auto weg. Ja. Ik zei, dat handig, jongen. En toen moesten we heel lang in het stadion blijven. Ik zit op het truin. Maar wie die auto net steken toen? Nee, niks mooi, toch? Nee, zeker. Nee. Maar nog even hoe jong Ajax. Want ben we er wist van dat die wedstrijd gewoon trok hier? Ja. Ja? Ik denk het wel. Ja. Geen enkel probleem? Geen centje Je bij. waar nek van de Moorwekker, al je snieën. Dan denk je net van even, oh jee, het En zit dan toch just net. eventjes de nieuwsberichten een beetje naar. Dan bleek dat Schiphol toch tig aantal vluchten annuleerd had. Ik denk, oh jee, het zult toch net. Maar Ik hou meer mijn headbeet voor komende vreed, om eerlijk te wezen. Want het stadion, het veld in het Kooistadion is net zo heel best. Hut. Ze hebben de wol even op traintjusten, maar dat mochten na mijn training eisen net eens dragen. En dan komt Toonsje weer voorstonden, min fjouwen, nachts. Veldverwarming misschien nog wel om te staan. Ja? Maar die mat nog goed inregelen worden. Maar wacht eventjes, de veldverwarming staat on in het nieuwe Cambuurstadion. Dat is echt krut nice. Dus hij is net alleen nog onsletten, hij is echt ontzettend. Hij zegt ontzettend. Ja, maar hij mat dus nog inregelen worden. Nou moet hij nog inregelen worden. En dat is geen complex te wijzen. Gewoon draaien toch? Nou ja, misschien omdat dat maar die warmte-koude opslag te krijgen had, werd ze die warmte uithellen, dat weet ik net. Ja. Had ik net op trof Dus Art de Graaf, zo, vreeg het een wolle had Cambuur daar deze winter al profijt van had. Dus dat bleef ik erbij dat ik mijn het beter had voor komende vreed. Ja, maar goed, 6 wedstrijden in 22 dagen. Ja. Dat moet er nou aan zijn spelen worden in een moorde tempo. Is dat het wan? Ja, weet ik net. Het zilver matten. Nou ja, natuurlijk. Wel te Ja, je zult alleen nog de spelers wat misschien ons inzetten, want spelers kunnen net alle 6 wedstrijden spelen. En training onpassen. Ritme onpassen. Ja. Dus er wordt dan traind op 2 piekmomenten. Dat is even een wat oren onpak van de trainingen als het 1 keer in de week in actie komt. Maar trainen op piekmomenten? Ja, trainen op piekmomenten. Wat hoort dat dan in? Ja, dat weet ik net. Nou, dat is op een wedstrijddagen optimaal best. Dat hoort in. Ik heb net betoogd, ik heb van Henk de Jong, dus ik ben hallo, heb ik niet verstand van. Maar Jaantje dat ik? die traint net op piekmomenten. Dat is wel ordinair, hè? Is dat bij de NOS-podcast? Was dat ordinair? Ja, nou zoek ik eigenlijk in hem steeds maar van, nee, saffelijk geduld heb ze net. Hey jongens, even... Dit is in toch een heel Erik niks erover. Mooi conclusie. Maar goed, er is nou al even serieus, jongens. Even weer een serieuze toon. Ja, JV, er is al meer dan 10 uur nou bij Studio Sport. Hast een WK meemaken. Wie is er erbij in Brazilië? En ik heb begrepen, komende simmer is er weer een WK. Ja. En dan is er weer commentaar, Jan. Nou, dat is de eerste keer commentaar, Jan. Bij televisie dan. Oké. Ik heb wel de radio die bij de Aron WK's off-tube. Dat betekent dus gewoon in Hilversum. In de bezemkast? In de bezemkast voor de televisie. En dat is nou ik zo. We gaan net... Game net hinnen? Nee, nou ja, er gaan een autocommentatoren gaan er hinnen. Dat is net hinnen. Maar nee, voor mij hield dat net. Dus, maar Toen de bezuinigingen toch ik wel. Dat zeker. Dat het heel erg maar die bezuinigingen te krijgen. Maar dus, welke kreker zit er voor jou op het programma? Nou, Duitsland-Ivoorkust. Ja, Duitsland-Ivoorkust. Dat is een vraag. Ja, dat is dat primetime? Ja, 10 uur. Dat is dan primetime bij dit WK. Jongens, nee, 10 uur. Jongens, het binnen wedstrijden binnen tussen 9 uur jongens en 3-4 uur nachts ook. Zeg maar. Dat is een beetje de range waarin de wedstrijden binnen. Maar dit is om 10 uur. Maar als er vaak is het los af van, bij de NOS, dan krijg je een hele mooie. Zit er een wat minder mooie wedstrijd dan hoor ik al? Ja, goed, ik doe het rond al. Maar ga naar Panama om 4 uur nachts. Die zit er ook. Dat is geen primetime. Hij zette de wekker. Ik verwacht je dat je Ga naar Panama. Nee, Andor die heeft mij beloofd, ik mis geen wedstrijd, zei hij van. Nou, Je hebt 2 spelers van Panama. De voorbereiding moet nog beginnen. Cecilio Waterman. Ja, die namen voel me op, omdat ik denk, ja... familie van Boy. Ja, hoe dat nou? Nederlandse roots, dat mag nog even niet ziekje, maar dat is een goeie. En daar bloedt het eerst. Ja, maar goed, een 4 uur nachts. Dus dan zit je ook in de kast, in de bezemkast, in Hilversum. Ja. Dus dan riest er om een uur 12 vanuit Amersfoort, Risto naar Hilversum.
Je zit letterlijk in een kast zitten en dan krijg je die beelden Ik denk vastgelopen. dat, ik zit er nog goed uit. Ik denk dat eerst maar even op bed, denk ik. dat we toch even sliepen. En dan, en dan om een uur is Ian inderdaad richting Het is voor Hilversum. Dijk topsport. Nou, zeker. Ja. Dat is natuurlijk dit is een heel apart WK. Maar in 3 landen, 3 verschillende tijdzones. Voor het eerst maar 48 landen die het meedoen. Dus dat is een enorm project. En ja, daar deed dus ik wedstrijd midden in de nacht bij. Ja. Maar goed, het is natuurlijk wel mooi om verslag te doen van de wedstrijd op een WK. Ja, als liets jonkje ziet ik vroeger voor de televisie en dan nam ik... Friesland opslag. Ja, precies. Nee, nam ik voetbalwedstrijden op en dan zeg ik 3 keer en dan even te Napel en daarna zet ik even uit en dan die ik het commentaar. Ja, en nou ben ik zelf haast degene die het commentaar doet. Dus dat is natuurlijk wel Is het dat is wel nog mooi. iets van een smetje dat het dan vanuit de bezemkast is? Tuurlijk is het mooiste om erbij te wezen. Ja, dat wil ik heel eerlijk wezen. Dat is het leukste. Alleen zolang het dat net kan, dan denk ik van waar weet, als ik het nou gewoon goed door, waar weet wat er dan. En stel je nog voor, mogelijk is. JV, Panama helle de finale. Toch? Als er Ian is, die het alles weet van Panama. Dan hebben wij ons Panama-watcher. Serieus. Oké, nou ja, goed. Dan nog even over Ajax. Ja. Nog maar eens een keer. Ja, Jong Ajax. ja. Want Jong Ajax, is het nou een voordeel of een nadeel dat je zo'n jong ploeg treffen op de manjes? Nou, Want dat wil wel eens zo dat het een nadeel is. dat is dus heel mooi, want Willem die is smoorder ook er in Milaan, maar die had gewoon wel het kladblok mee. Die is nou achter Snoop Dogg komen. Ja, zeker. Maar die had dit weekend dus on het rek in je west. Want er kwam een vraag bij hem binnen hoe jong PSV, hoe dat hem verhoudt. Mij vreed spelen, manje spelen. Nou ja, dan is er een oor op social media die uitzocht had hoe dat voor de orenploegen, de jongploegen is. En dan is juist bij Jong Ajax dat die op vreeds gemiddeld 0,4 punt per wedstrijd helje. En op manjes 1,2. Oh. Daar zit wel een verschil in. Het verschil is nog volle grutter. Bij Jong PSV, die hel je op vreeds 1 punt gemiddeld per wedstrijd. En op manjes 2,1. Bij Jong Utrecht is het gelijk. Want die spelen echt vaak gewoon met hetzelfde ploeg. Daar is net zo volle wisselingen. En Jong AZ had het juist oorsom. Die hel je op vreeds meer punten. 1,6 gemiddeld per wedstrijd. En op manjes 0,4. Terwijl we kunnen conclusie loeken. Er zit een heel groot verschil tussen de vreed en de manje. En daar hebben we het met Henk de Jong ook even zo. Het is geen competitievervassing, is net, want die clubs doen niks verkeerds. Maar er is wel verschil. Hè? Het is wel verschil vreed of manje. En dat had wel invloed op de eindstand van de competitie. Dus die oproep onder KNVB zo wijze lid ik die jong teams gewoon een verste speeldij ha. Nou, het maakt mij niks uit, want ik had er helemaal geen invloed op. Maar als gewoon zei, of vast manje, of vast vreed, dan had je nooit een praatje. Weet ik net, ik ga net alleen om 1 en 2, ga ik om na competitie of daaronder of krijg ik net na competitie. Toen krijg ik wat streft. En dat is geen excuus voor u, hè? Want ik vond Jong PSV lessen gewoon hartstikke goed nu op manje. Dus daar hebben we terecht van hen. Maar gewoon zeggen, vast vrijdag of vast maandag. Dan weet iedereen waar een taai is. En dan kan de clubs ook zeggen, nou die spelen wordt, die spelen net. Nou heren, ben je het er net mee eens? Nou, daar ben ik het wel mee eens. Ja, ik kan het wel zeggen dat het geen competitievervassing is. Maar oneerlijk is het natuurlijk uiteindelijk wel. Ik bedoel, die cijfers die de ander correct neemt, dat is toch het levende bewijs dat het dus invloed had. Behalve voor Jong AZ. Ja, nee, oké, maar dat het dan, nou ja, dat mag je dan, maar dat is toch gewoon oneerlijk. Als de verste die dorst, dan ben je van de gezeur. Of je maakt de verste selecties. Dit is de selectie van Jong Ajax. Ja. En dit is de selectie van Ajax Ian. En het kan net zo wezen dat er de ene keer door die topspelers die het net spelen gaan bij Ajax zien door gewoon mooi en de andere keer net. Dan mag ik gewoon zeggen, oké, het is mooi voor de ontwikkeling. Het FC Utrecht systeem, hè? Die hebben een vrij verste kern die ze alle weken spelen litten, hè? Ja, dat moet het dan wezen. Dat zoek en ik snap wel een verste speeldag ken ik, maar dan hoor je nog dat het dus de ene week tot Konadu bij Ajax won mooi en de andere weken net. Nee. En als ze op vreed spelen, dan moet het eerste van Ajax op sneun of snijden. Ja, dus dan nemen ze geen risico. Dus dan zit Konadu en Bouwman, die na alle gedachten Joen won mij door, die zit net. Maar op manjes, dan hebben ze wol of net spelen. Nou, in dit geval, dit weekend hebben ze net spelen. Dus zullen ze Joen won mij dan. Ja. Dat is wat hij bedoelt, vreeds manjes. Maar inderdaad, misschien een verste selectie. Ja. Is nog beter. Ja, dat klinkt nog eerlijker. Aan de andere kant, we hebben het al. Kom even op, zeg. Konadu en Bouwman. Nou en?
Nee, maar het maakt het verschil. Uiteindelijk. Ja, nee, tuurlijk. Uiteindelijk mag je van jezelf uitgaan. Ja. En Cambuur moet goed genoeg wezen om van jong Ajax te winnen. Want Ja. jong Ajax is ik weer een overhaal als jong PSV. Die gewoon volle hegerik steen. En jong Ajax, die nou ik nog eens helemaal opnieuw beginnen. Maar een nieuwe trainerstaf uit Spanje. Ja, dat zal ik wel even tijd nodig hebben. Dat tenminste... Ja, Cambuur is nummer 2, jongens. Ja, nee, tuurlijk. Misschien, kom op. Leuk feitje trouwens, hoe die naar je trainen. Oscar Garcia, de videoanalist van Cambuur, die besjocht al die wedstrijden van Jong Ajax natuurlijk in horen zijn wedstrijd. Ja. Maar die had nou dus ook wedstrijden besjoen van Garcia bij zijn vorige 3 clubs. Bij Guadalajara, bij Leuven en bij Stade Reims. Gewoon om maar te zien. Wat is dat voor trainer? Wat doet hij? Wat liet hij zijn spelers dwan? En wat liet hij zijn spelers dan? Wat is het voor trainer? Daar heb ik net een vrede. Dat zullen we jong wel. Maar ik vind het mooi dat ze dus... Ja, daar komt de Ze reageren waarom? Om dat heel uit te pluizen hoe die spelen. Goed, Ajax, het zo'n verste filosofie. Die zullen wel gewoon voor jou 3-3 spelen. En daar zal Garcia hem wel mat. En altijd al je trok dan is één ding wist. Appie is er net bij. Hij had een leesblessure. Maar net als mij is het probleem volle Grutte dat hij gewoon de taal nog net machtig is. En hier en al op zijn cruciale positie als de noemen Sois. Maar je wel een beetje communiceren kunnen. Ja. Hij praat alleen Dat nog... is wel een probleem, heb ik begrepen. Praat alleen nog Frans, toch? Ja, hij praat nog net Engels. Dus Soeren is hij vervanger. Logische vervanger. En liep het mij prima. En Balk in de spits? Verwacht je dat Balk speelt van der Zanden? Balk die Argentiniërs die in die oefenwedstrijd zijn pack mij het eerste. Van der Zanden mij tweede eigenlijk. Ja. Nou, zij Henk de Jong wel, dat had ik mijn ritme. En Van der Zanden moest 90 minuten. Maar ik denk dat Balk speelt. En in dat geval zal Rulke de spits wezen. Oké. Dan nog even Fruitje naar Heerenveen PSV. Die met Utje uit naar PSV. Ja, dit keer maar zo. Ja, dronken van geluk, denk ik. Hè? Want dat is al je carnaval, toch? Daar in Eindhoven. Ja, maar gisteren. Als ze treffen PSV op een beroerd moment, nooit verliest in Volendam. Want de mensen zijn geslepen natuurlijk. Hè? Ja, hoe schatten we dat in? Ja, nee, ze doen gewoon wel eens PSV te goed. Alleen ze hebben verlengd van Volendam. En daar vregen ze het begin van, als Volendam wint een keer van PSV, dan kun je Heerenveen het ik. En toen zeiden ze toch ja? Ja, natuurlijk. Want elke wedstrijd begint met 0-0, Arie. En je staat net met 2-0. Je staat net met 2-0 achter. Dat was toch niet bij de NOS? Je hebt altijd de kans. Hier wij verwachten dat Heerenveen in de Kuip winnen zoeken. Nou, we zijn wel redelijk positief in. De middenfase. Nou ja, oké, maar ik bedoel, je hebt altijd de kans. PSV is wel wat oors dan Feyenoord natuurlijk PSV helemaal in die fase, maar het kan. PSV is kwetsbaar. Dat is als je daar gebruik van maatje kennen en Robin Veldman is toegenoeg. Telefoon? Telefoon? Telefoon. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Ja, goeiemiddag jongens. Het is met Tjitske. Oh, Tjitske Wiemega, de baasvrouw van Omroep Friesland. Dat komt heel goed uit, want niet kijk hier met roeren, Tjitske. Van kindervesties van komende vreed, Cambuur RKC. Kindie wil trok in, want er komt al je sneeuw, jongen. Nou ja, ik geef zelfs net hoe de condities van het veld. Maar ik weet inderdaad wel dat er is matige frost in de nacht van Tonsje op vreed. Dan oedijs. Dan hebben we wel aardige condities. De zinnen zullen er zelfs nog wel even bij komen kennen. En al die het veld weer te berekenen. Dan warmt die de boel wel weer even op. Maar ja, dan zitten we in de joentijd wel weer met die steuring. Letter in de joentijd en in de nacht. Ja, we zitten nog zoveel dagen vooruit. Stel dat het wel een paar uren naar voren scoot. Ja, dan hebben ze dus in de joentijd alweer de sneeuw te pakken. Dus het er al wel om. Maar Tjitske, ik even voor de directie van Cambuur. Moet ze nou de veldsverwarming oorzetten, ja of nee? En hoe heeg dan precies? Nou, als ze het hebben, dus zoek hem vol gas omzet. Vol gas, oké. Jongens, maar eventjes. Maar Tjitske die had nog een razend interessante theorie over hoe zo'n veld dan vanuit de hutbeversen taston het rapst naar een normale taston komen kan. En dat het Tjitske te maken maar het trossiegen van het stadion, hè? Nou ja, in zo'n stadion, al die tribunes, die zwaaien ervoor dat het een soort badkuip wordt. En als dat uitsletten is, dan zakken die kelt helemaal onder de groente. En die houdt die groente dus koud. Zet je alle dwarren dus op niveau van het veld, zet je dat in elkaar iepen, dan waait het terug. En dan krijg je dus die kelt uit die badkuip bij. Hartstikke mooi. Het stadion is wel bouwd. Dat zei ik echt zin. Want ik trof het niet gek, maar ik zei, je bent wel hier op een hoeken, maar net op een groen, want het zijn tribunes en daar gaat het om. Nog één vraag, Tjitske, want dat is natuurlijk van het versissen. Wat wordt het, Joen?
Jong Ajax, Cambuur. Kijk op lachen, hè. Ja. Jong hebben letter in de nacht wel weer Nee, een verloren, maar uitslag. Jong- Een uitslag. Oh, de uitslag. De uitslag. Temperatuur maakt het niks uit. En het is altijd boven 0, een uitslag. Ja, het is sowieso boven 0 en ik denk 0-2. 0-2. Mooi. Dankjewel, Tjitske. Dat is even in de Hey, insturing graag komen. niet. Oké. Hoi. Nou, hartstikke leuk, jongens. Hartstikke leuk. Nou, nog één dingetje, want daar zit natuurlijk nou bij Studio Sport, JV. Ja. We kunnen net vaker nog zeggen. Bist je er ooit begonnen als stagerinner? En dan is Ruud natuurlijk... binnenkwam. Ik ben binnenlid en terug Koos Wieling. Ooit, Ja. toen kwam ik hier en toen wie- Oud-sportcollega. een oud-sportcollega. En die had voor mij het Ruud hier en die aan de achterkant van het gebouw. Want ik wist net hoe ik binnenkomen moest. Wie er net in bij de receptie. En Koos die denkt, wat is dit voor vreemde snuiter? Ik doe Ruud hier. Ik zei, ja, ik kom je stage in. Nou, kom maar binnen. Gastvrij als wij binnen. Ook werken bij de Wij vangen omroep. de stagiaires, wij vangen de stagiaires doe ik al fantastisch op. Precies, maar goed. En dan heeft dus vooral telefoonnummers van... Theo Pijper, Antal van der Duim, Doke Smit. Maar dat zit nou natuurlijk bij de crème de la crème. Pak de telefoon er even bij. Wat heeft hij niet bij? Ja, die hing Maar wat voor telefoonnummers is nou al hier? Wie er nou in mijn telefoon Ja, wat is de grootste sporter in die telefoonboekje? Ruud Gullit. Ja, dat vinden wij... Even Ronald Koeman. Ja, de bondscoach. Mooi. Guus Hiddink. Oh, kijk eens aan. En een heel soort. De onverbeterlijke Aad de Mos. Ook nog. Prachtig, jongens, prachtig. Nou ja, Sjoerd, ik heb ooit een keer het noemer gekregen van Richard Krajicek. Is dat zo? Ja, volgens mij al. Maar goed, ik heb dan het ik naar Sasson. Hij is het net van mij. Oh, ja, sorry. Ja. Maar goed, Lekker de boer. hij had bij mij nog nooit opname. Richard Krajicek. Goed zo. Maar goed, we zijn daar onder overdenkingen. Ja. En staat het git in deze sportcast. We komen er niet op daar, terug. komen er net We op. komen er niet op terug. Matte deze weer op? Oftewel, komt het Olympische thema terug? Ja, het Olympische thema. Ik zal gauw even zien. Ja, het Olympische thema. Ja, zeker. jongens. Geert was toch nooit op zetten? Ja, want dat zit hij goed. Dat zit hij Aan het einde goed. van de rit doe ik even mee. En oké, Journalistieke distantie. we beginnen bij die, Geert. Journalistiek, ja. Zeg je majesteit of meneer de koning? Potverdikke. Nee, ik zou zeggen meneer de koning. Meneer de koning. Ja, vind ik Hans? leuk. Oké. Hans. Dan gaan we naar even Hans de zien. koning, die trainer. Trainer. Roelof, de gouden race van Femke Kok op de fjouwe overwinning van Heerenveen op Pek Zwolle. Nee, Femke Kok. Femke Kok. We gaan naar Andor. Andor, het telefoonnummer van Theo Pijper of het telefoonnummer van Anton van der Duim. Ja, toch Theo Pijper. Ja. De les is van JV. JV, op vakantie naar Panama of op vakantie naar Ghana? Panama. Ja, natuurlijk. Hartstikke mooi, jongens. Jeremy Waterman. Ja, Cecilio Strand. toch? Cecilio. Ja. Nou, jongens, het was toch een hele gedenkwaardige uitsturing. Want echt, we hebben natuurlijk niet correct een vrouw aan de telefoon horen. Nou ja, dat gebeurt net vaak. Dat gebeurt net vaak. Maar nou zou ik wel leuk vinden als we eens een keer een vrouw in uitsturing krijgen. Ja, dan hebben we goed Aan de nice tafel. vandaag. Nee. Want Nijwieken, waar zit op het plak van JV? Ik heb geen idee. Record International Sherida Spitsen. Dat is toch mooi, hè? Dat is mooi. Nijwieken dus, Sherida Spitsen. Tiegertank, daar staat de virus. Ze zitten nou al. Nou, met die Mattie liep het wel correct, hè? Maar goed, super dat ze er weer is, de JV. Bijzonder leuk. Ja, leuk, man. Heel soort succes. Als natuurlijk ook bij alle wedstrijden die het was is. Maar vooral ook bij het WK. Bij de wedstrijd Duitsland in Ivoorkust. Want daar zitten we er al hier voor, toch? Ja, zit er voor. Dat 10 is uur. een mooi. Ja, ja. En ga naar Nogmaals. Panama. En ga naar Panama, maar die is om jou door de nacht, hè? Ja, dat beloof ik net. Die beloof ik net. Nee, zeg ik net daar. Jongens, graag ons na je weekend. Dag.